sleeping. Once more the nightmare came. I heard you cry out something. Nou, ik wie had een soort aan douche, maar ik wil ik meer jongen. En zat ben ik echt begonnen. We zijn maar in 8 begonnen in huiskamers. En toen hebben we heel zorgvuldig altijd wel uitbreid. Dat was we hadden altijd een eerste man erbij vregen. En dan mocht er dan weer een vrouw bij. En daardoor gaan wij normaal sprutsen. Een hele protomolie. Ja. Maar meer dan de helft koeien net, wie zie ik. Dus dat is wel spietig dat we het missen. Maar we zijn heel blij met ze molie. Ik kwam in Grauw wonen en ze stond aan de deur. Jongen. Ja, dat was wel wat. Ja. Gezellig iets, maar natuurlijk ook het jongen zelf neem ik hoor. Allebei. Allebei is even belangrijk eigenlijk. Ja. Wat is die favoriete nummer? Oei, Another Love eigenlijk wel, ja. Is dan lekker in de hut, Helly? Ja, zit precies op de goede hoogte, vind ik. Ja, het is even zoeken, hè? Ja, er zijn heel veel mooie nummers. But I still believe the time will come when nothing keeps us apart. Matthäus is het geen idee hier hoe het gaan zou. Maar ik hier wel van het begin zoiets van, hey, dit is een hele fijne ploeg. Het zijn al je hele fijne meesken. Wees die heel comfortabel bij Viels, heel vertrouwd. Dat vind ik zelf heel belangrijk. En dat is ik uitkomen. En daardoor bloot de cohesie, nemen ze dat zo mooi, bloot heel heug. En daardoor blowen ik heel erg bij elkaar. We zijn echt een vreugdeclub worden. En dat juist ik in de klank waarom. When the sharpest words wanna cut me down, gonna send a flood, gonna drown them out. I am praised, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Wie in eerste instantie ik helemaal net een jongen, maar ik zie het in dat dongersploeg met Alinda. En toen zeiden ze wel, lid, nou die doen ze dus ik eens even een stemtest doen. Misschien dat is het wel wat. En toen zeiden ze, du bent een bariton. Ik zei, wat is dat? Nou, Bariton. dan is het klaar. Dan wist ik wat jongen moest. Jongst ook op gevoel? Ik zou ook gevoeld. Ja, of techniek? Ja, denk ik. Ja. Nee. Jongen kennen we al je net. Nee, we jongen 24 hier. En, Nou, jong is een vak, jongens. Kom op. Hè? Nee, maar we zijn natuurlijk wel een beetje gekozen omdat we wat jonger konden. En in 24 hier, dan leer je wel wat. Dus dan leer je wat onpassen en leer je maar mijn koers, jongen. Leer je hoe je vetjes oppakken. Wordt het te lang voordat er een nummer in haast? Je dat lang studeren? Ja, dat verschilt nog wel. Het ligt ook een beetje aan de moeilijkheidsgraad van zo'n nummer. Maar we zijn soms wel eventjes stevig aan het studeren. Maar als het dan ook goed neergezet is, dan blijft het ook wel heel lang bestaan. Want sommige nummers doen we misschien ook wel 25 jaar al. This is me.